En aangezien ik in deze video wederom naar Duitsland ga en hier achter mij de Wuppertaler Schwebebaan, genieten van de kerstsferen hier. Het zal de laatste video worden voor dit jaar 2024 en laten we maar gauw hopen dat het reisseizoen dadelijk weer gaat starten volgend jaar. Wellicht nog een winterreisje in januari, februari, maart. We gaan het allemaal zien gebeuren. Nu nog even een gezellige video met wat ritjes hier en daar in en om Rotterdam. Zelfs nog een stukje even naar Duitsland toe. Kom en ga samen met mij mee op een paar leuke reisjes met de touringcar. Er was een groepje scholieren waarmee ik even op stap was. Nou, die heb ik nou net afgezet weer terug bij school. Hier in Rotterdam-Zuid. En nou gaan we naar de volgende opdracht. En dat is in Rotterdam-Noord. En dat betekent dat ik vanaf hier de Brienenoordbrug overga. De beroemde Brienenoordbrug. En dan gaan we richting Rotterdam-Alexanderpolder. Zo zijn we al bijna bij de Brienenoordbrug. Hier rijden we op het IJsselmondseplein in Rotterdam. En dan gaan we hier zo rechts naar boven naar de secundaire rijbaan van de Brienenoordbrug. Dat heet trouwens de Pierenpont. Hier vraag me niet waarom dat zo heet of wie dat ooit verzonnen heeft, maar het heet de Pierenpont. Het blijft altijd wel een mooi gezicht om hier over de Brienenoordbrug te rijden met links het centrum van Rotterdam. Nou ja, het is vandaag mistig, heilig, dus we zien er niet zo heel veel van. Maar op een mooie zomerse dag, heldere dag, dan heb je hier een prachtig uitzicht. Zo gaan we alweer richting het einde van het jaar. En dan zit 2024 er ook alweer op. Nou, ik moet zeggen, ik heb een leuk jaar gehad. Leuk reisjaar, werkjaar. Afijn, al mijn video's op YouTube die spreken voor zich. Dat is ook wel weer het leuke van het maken van de video's. Zodat ik zelf ook eens terug kan kijken van waar ik ook allemaal weer geweest ben en wat ik allemaal ondernomen heb. Nou, en dat is, als je over zo'n jaar terugkijkt, toch best wel veel. En wat mij betreft nooit genoeg, want het mag altijd meer zijn. Want wat is het nou leuker als om met gezellige mensen op stap te gaan naar leuke bestemmingen. En nou, afijn, je kunt het zelf zien in mijn video's. Dus daarom al kijk ik weer vol verwachting uit naar het nieuwe jaar 2025. En zo rij je in Rotterdam-Noord, schoolkindertjes vervoer. En zo rijd ik op de dijk van Alblasserdam naar Papendrecht. En dat is voor personeelsvervoer. Wij vervoeren personeel wat hier werkt nou ja, naar het bedrijf toe en terug naar huis. En we zitten inmiddels alweer bijna aan het einde van de middag. Dus nu is het ophalen en terug naar huis brengen. En zo zie je maar wat ik al eerder vertelde, hoe best wel gevarieerd het werk van touringcarchauffeur is. Verre reizen, Europa reizen, dagtripjes, weekendtripjes.
personeelsuitjes. Ja, natuurlijk school. Wat is het? Schoolfeestjes, schoolreisjes. Nou ja, enzovoort, enzovoort. En nu dus een personeelsvervoer. En zo hebben we weer een mooie, gevulde werkdag. Je hoort het even, dat is mijn anti-collision. Er zit hier dat waarschuwingssysteem op. Dat als hij denkt dat ik ergens tegenaan bots, dan begint er een groot rood lamp in mijn dashboard te branden met een botstekentje erbij. Plus dat piepen. Om mij te waarschuwen van hé, kijk uit. Je botst misschien ergens tegenaan. En dat is best wel ruim afgesteld. Dus ook als je maar even denkt dat je ergens tegenaan rijdt, dan begint hij al te piepen. Nou ja, we beschouwen het maar als een mooi hulpmiddel. Misschien had ik het in de vorige video niet helemaal goed laten zien, maar nu ik wat dichter bij de bus sta, dit hier, deze groene, even draaien met mijn camera, dat is dan de beroemde Umweltsticker die je nodig hebt voor Duitsland. En aangezien ik in deze video wederom naar Duitsland ga, Wuppertal, nou dan is het alleen maar goed dat hij erop zit. En inmiddels is hij ook voorzien van de dode hoek sticker, wat verplicht is in Frankrijk. En dat is hier rechtsvoor. En nummertje 2, die ook verplicht is. En dat is aan de rechterachterkant. Kijk, en daar zit hij. En zo zie je maar weer wat voor krappe straatjes er soms zijn. Zoals hier. Een lage boom aan de rechterkant, geparkeerde auto's, een verkeersheuvel. Nou ja, afijn, genoeg dingen om rekening mee te houden. Maar ja, je weet wat ze zeggen, rust en kalmte kan u redden. Dus dat doen we dan ook maar. En dan komt het altijd weer goed. Zo, net weer een ritje gedaan in Rotterdam. Schoolkinderen, middelbare scholieren naar gymles gebracht en weer terug. En dat was het. Nu terug naar de zaak en dan vanmiddag nog een personeelsritje. Het is natuurlijk, het is vandaag vrijdag, de dag voor de kerstvakantie. Er zijn al een aantal scholen die zijn al dicht. Die hebben een studiedag of wat ze dan ook doen. Dus dit zijn helemaal een beetje de laatste loodjes van de maand december. En als jullie het leuk vinden om mij te volgen, de blijven volgen, ook als er even geen YouTube video is. Je kunt me ook vinden op TikTok, op mijn Facebookpagina Bus Traveling Man, op Instagram. Daar hou ik ook regelmatig bij wat ik allemaal zo uitspook met de touringcar, achter het stuur van de touringcar. Dus niet hier op YouTube, dan zie ik je anders ook heel erg graag op die sociale media. Zo, en nu even lekker weer met mijn gezicht in de zon. Nou ja, wees blij dat hij even weer schijnt, het zonnetje, want dat is ook alweer lang geleden. En dus, zoals gezegd, ook daar kun je mij vinden. Eén voordeel, zo'n beetje de laatste dagen van het jaar, vlak voor de kerstvakantie. Dat het een stuk rustiger is op de weg. Want er zijn al veel mensen ook vertrokken naar het buitenland voor een wintersportvakantie. Of mensen die net zoals de kinderen al een wat extra vrije dagen hebben genomen. Nou, groot gelijk hebben ze. En zoals voor mij de laatste dag, een van de laatste dagen nog op de weg. Nou, dat is ook wat relaxed, als het allemaal wat rustiger is. Zoals hier op de snelweg. De beruchte A15 van Rotterdam, helemaal richting Nijmegen. Maar zover hoef ik niet te gaan, want ik ga maar tot Alblasserdam.
Een nieuwe dag, een nieuwe rit. Ik ben in Wuppertal, Duitsland. Bij die Uni-Halle, dat is een soort Ahoy, groot congrescentrum, net buiten de bebouwde kom. Een busje neer kunnen zetten in een vak eigenlijk voor personenauto's. Maar als je daarachter in de verte ziet, het is erg druk met de touringcars. Er is een of andere meeting hier. Ik ben met een groep passagiers uit Schiedam. 3 uurtjes gereden en toen waren we hier. En dan is het nu tijd om even naar Wuppertal Centrum te gaan. Ben ik aangekomen in Wuppertal Centrum en hier achter mij de Wuppertaler Schwebebaan. Dat is een soort monorail en die hangt ondersteboven. Een traject van 13 kilometer lang zelfs. En dat doet hij al sinds begin 1900. Toen was de eerste testrit al, 1900 precies. En nou ja, heel uniek, want verder in Duitsland vind je dit helemaal niet. Dus daar gaan we maar eens even een ritje mee maken. Sonnborner Straße. Dat moet je als toerist zeker even doen als je hier in Wuppertal bent. Even met die Schwebebaan mee. Want het is toch wel een hele leuke ervaring. Hij gaat voornamelijk over de rivier. En zoals je net zag ook over door de straat heen. Maar nee, leuk om te doen. Ik ben hier in Wuppertal Houtbahnhof uitgestapt. Nou, hartstikke leuk om even een stukje heen en weer te gaan met dat ding. Best wel geruisloos en niet al te veel trillingen. Eigenlijk een beetje als de gewone metro, alleen hangt hij ondersteboven. Nou, zoals gezegd, nu in Wuppertal Centrum even nog genieten van de kerstsferen hier. En dan straks weer met het openbaar vervoer terug naar mijn touringcar. Ik zit weer achter mijn stuur van de touringcar. Ik heb even een rondje gelopen door Wuppertal. Niet zo'n heel erg groot centrum trouwens. Wel een klein kerstmarktje, ook hier. En nou, het was wel eventjes gezellig, maar het kwam weer met bakken naar beneden. Ja, en wat doe je dan? Je nat laten regenen. Nou, liever niet. Dus ik heb de stadsbus genomen en terug hier naar de touringcar. Dat is hier bij de Uni-Halle. Zo zie je maar dat je hele wilde plannen kunt hebben om een mooie video te maken. Nou, die had ik zeker. Juist omdat ik nog nooit in Wuppertal was geweest. En nou ja, dan gooit de regen, die gooit het weer roet in het eten. Maar ja, wat is nieuw? We hebben al veel regen gezien de afgelopen dagen. Ik heb gelukkig nog wel, maar toen het droog was, nou ja, dat hebben jullie kunnen zien inmiddels, kunnen filmen met die monorail. Dus dat ging helemaal goed. Ja, en daarna dan houdt het gewoon eventjes op. En dan zitten we nu inmiddels weer lekker in mijn warme en droge touringcar. Ik ga hier wachten op mijn passagiers. En dan in de loop van de avond rijden we terug naar Schiedam. En dan zit deze mooie reisdag er ook weer op. Zo zit ik zomaar weer in mijn groene flixjas achter het stuur. Nou ja, zoals jullie weten, dat kan maar één ding betekenen. Dat ik uiteraard weer een flixdienst aan het doen ben. En ik sta momenteel in Brugge. Even pauze maken nog. En dan dadelijk naar het treinstation. En dan ga ik de mensen ophalen. En dan beginnen we aan de terugreis naar Rotterdam. Nou, daar heb ik al vaak wat over gefilmd, dus daar zal ik jullie niet nog een keer mee lastig vallen. Waar ik jullie wel graag mee lastig wil vallen, dat is dat korte videostukje wat hierna komt. En dat heb ik mogen gebruiken van mijn werkgever, de touringcar, mijn touringcar, de Mercedes-Benz Turismo. Helemaal volgehangen met kerstlampjes. Een professionele fotograaf mee, die trouwens ook een hele mooie drone heeft. Nou, en die hebben daar een paar schitterende opnames van gemaakt. Afijn, kijk en overtuig jezelf.
Ik ga zo de mensen ophalen hier. En met de touringcar in kerstsferen, nou ja, je hebt het gezien, dat was heel wat werk om hem vol te behangen met al die kerstlampjes. Wel een heel mooi resultaat en aan mijn werkgever nog bedankt daarvoor dat ik het mocht gebruiken hier in deze YouTube video. Dit was tevens de laatste video voor dit jaar 2024. Laat me maar eens even weten wat je ervan vond. Vind je mijn kanaal leuk? Vind je mijn video's leuk? Nou, wat houd je tegen om te abonneren? Dat helpt mij weer een beetje in de ranking bij YouTube. We gaan elkaar in ieder geval volgend jaar weer zien bij, hoop ik, een mooie nieuwe reisvideo's hier op Beurs Traveling Man. Voor nu, dankjewel voor het kijken en tot gauw ziens. Hoi!